Ik heb bij deze beheer aangehouden op verdenking van mishandeling. Ja, zou iemand hebben geslagen? Hoi, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Het is vandaag 15 juni, de dag nadat ik heb gehoord dat ik geslaagd ben. Vandaag komt er nog wat visite. En ook superleuk is dit. Vanochtend werd ik wakker, zag ik dit op de mat liggen. Ik sta super groot op de voorpagina van het Noord-Hollands Dagblad. Echt heel erg leuk. Hi. Super verwend gisteren. Wow, overbelicht. Dit heb ik gekregen van mijn nicht en Martijn. En Martijn is de vriend van mijn nicht. Ook nog best wel veel chocolaatjes gekregen. Dus dat komt allemaal op. Daar is de visite. Hoi. Hi, goedemiddag. We zijn op zoek naar Femke Mijnes. Dat ben ik. Ik heb bij deze beheer aangehouden op verdenking van mishandeling. Ja, zou iemand hebben geslagen. Dus je gaat even met ons mee. Je mag je handen even tegen de deur aan zetten. Ik ga even boeien bij je omdoen. Mag je andere hand op de rug doen? Ik... Huh? Mishandeling? Ja, je zou iemand hebben geslagen. Nee, ik ben geslaagd. Geslaagd? Ik heb niemand geslagen. Ik ben geslaagd. Ze is geslaagd. Heb je het nou gewoon verkeerd gehoord? Ze is geslaagd. Ja. Sorry. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, ik ga je losmaken, meid. Dank je. Nou jongens, ik ben weer los. Dat was dus even een misverstandje. Het spijt ons echt, Femke. Echt, sorry. Ik weet niet hoe deze fout is gegaan, maar als we het goed kunnen maken... Ik weet misschien wel iets leuks. Zou ik misschien een dagje mee mogen met jullie? Ik denk dat we het wel kunnen regelen, ja. Is goed. Ja? Dat mag. Super cool. Oké, let's go. Doei. Sterkte, hè? Ja. Heb ik dat nodig dan? Ja. Oh. Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. We zijn nu in Alkmaar, maar waar zijn we? Nou ja, goed, het is leuk dat je met ons mee kan natuurlijk. Maar je moet wel getoetst worden, je moet wel geschikt zijn. Dus dat gaan we hier even binnen doen. Ik ben heel benieuwd. We zijn nu in een oefengedeelte. En zoals je achter me ziet, is helemaal een beetje een realistisch dorpje nagebouwd. Een terrasje. Daar is een snackbar, is me net verteld. PostNL. Er staan ook allemaal auto's. Hier is een winkel. Super groot hier en hier de H&M. Lantaarnpalen, het is helemaal echt. Daar politie, auto's. En wat trainen jullie hier allemaal? Nou, we trainen hier situaties die we in het echt op straat ook tegen kunnen komen. Geluidsoverlast in een van de appartementen. Ineens is iemand kwaad of agressief en hoe reageer je daarop? Een beetje wat we hier doen. Dit is ook een ruimte die is ingedeeld om schietoefeningen te doen. Niet met ons echte wapen, maar dan hebben we FX-wapens. Mm-hmm. Dus die knallen alleen. Maken we het even echter, zodat we als we echt op straat zijn niet zo schrikken. Heel cool. Ja, hier heb je inderdaad die appartementjes. Dus het is echt allemaal heel realistisch nagebouwd. In deze auto zit geen glas meer. Voor de eigen veiligheid. Want als dat natuurlijk kapot gaat met de trillingen, heb je een probleem. Hier hebben ze een politiebureau nagemaakt. Hier heb je een verhoorkamer. En dit gebruiken jullie om op te schieten dan? Met de verfpatronen opgestoken. Dus er zijn wel inderdaad andere wapens, wat Eli net al zei. Dan wordt er met de verfpatronen opgestoken. En iemand aanhouden in woning nummer 2, 3 of 4 te zaken huiselijk geweld. Ik weet niet waar de verdachte zich bevindt. En waar we op terug gaan kijken is Halen. In principe Halen. Yes. Staat voor? Handen, afstand, lichaam, omgeving. Oké. Okay. Neem die mee, maak met z'n tweeën een plan. Dan ga ik mezelf omzien als verdachte. Yes. Ik ga zo meteen in een groen hesje. Ik heb wel iemand nodig die op een gegeven moment de casus afbreekt. Want het is en blijft een casus. Oké. Okay. Yes. Dus als jij drie keer stop, stop, stop zegt. Oké. Okay. Ja, eindelijk de casus. Oké, okay, spannend. Yes. Maak een plan? Ja. Klaar voor? Ja, vinden jullie dit soort dingen spannend? Nee. Of nu niet? Het is gewoon, het is net hoe je erin staat, hè. Je wil natuurlijk serieus zijn. En als je dat ook bent, dan moet je het ook serieus gaan doen. Dus, ja. Vandaar. Er wordt dus nu een oefening gedaan. En ik mag mee. Vet spannend. Oké, dus nu moeten ze 3 minuten wachten.
Dus nu gaat de nepverdachte gaat verstoppen, zeg maar. In de praktijk zouden wij dus nu een melding krijgen, hè, in mijn oor. Dan worden wij als roepnummer opgeroepen. Mm-hmm. Omdat er een melding is van een nieuwe. Kapot! Kapot u! Kijk, opstaan! Goed eruit, hè. Heeft u een eigen advocaat of wilt u er een van ons? Ja, ik kom op zich. Heb ik toch geld niet voor opzouten? Stop. Ik wil uiteindelijk dan ook weer niet te snel te fel zijn op het moment dat de verdachte dan wel meewerkt. Dus dat was wel even schakelen. We zouden terugkijken op hallo. Nu dus voor de tweede keer. Eens kijken wat er allemaal goed en fout ging. En nu gaan ze hem nog een keer doen. Ja, maar jullie weer. Hey. Uitbetaald nou, ja. Hey, ik zie je even samen. Ik heb jullie niet nodig, weet je? Nee. Meneer, even naar buiten komen. Op jij naar huis uit, dan ga ik hier op zaal. Wil je maar naar mijn luisteren, we gaan gelijk blijven. Ik zie een leegwaard. Hij zegt wat je wil, je staat hier nog. Meneer, ik wil dat je hier komt. Vandaag af en mishandeling, ga je meewerken? Ik ga nog niet meewerken. Wat nou? Ik weet het, hè? Als je niet meewerkt, gebruik ik pepperspray. Hoezo pepperspray? Deze kant op nu. Ik ga helemaal niet met je pepperspray. Wat nou? Deze kant op nu. Hé, hey, wat nou met nu? Zo. Spray! Wat valt op wapen? Zit op je knieën! Op je knieën! Op je knieën! Nou, man. Armen spreiden! Ik heb een andere liedje, man. Is dat een spul? Dat is pepperspray. Ah, je kan het straks op bureau weer uitspoelen. Mag ik opstaan? Ah, dat zie je. Ga hier tegen de muur aan staan, want we komen zo bij. In de auto heb je koeling. Nee, ik moet nu helpen. Mijn collega gaat eerst proberen. Heb je scherpe voorwerpen bij je? Ah, dat zie je. Je benen wijd. Ja, hey, niet trappen. Ah, dat zie je. Onmogelijk. Dat prikt. Hey. Ja, dat prikt. Dan ga je zo helpen, man. Oh, jongen, jongen. Wat is dit? Ja, we gaan naar buiten. We gaan het zo weer uitspoelen. Dus hier hebben we zijn, dus hier ben je er vanaf. Stop, stop, stop. We hebben dan geen sleuteltje nodig, er zit gewoon een knopje op. Dat is open die gaan. Maar aanslaan, rechts op rechts, links op links. Buitenkant hand, tussen vinger en botje. Daar heb je de meeste ruimte, daar kan je ook mooi staan. En dan kun je dus nog mensen, als het nodig is, fixeren. Hè? En deze gaan gewoon zo open. Dus die zijn voor jou. Koppel om. En oefenen denk ik. Maar het is eigenlijk als je in de situatie met het muur moet inspelen, dan prik je hem gewoon waar je hem raken wil en dan raak je in principe altijd. Want je kijkt ook waar je heen gaat. Dus dit is trek 10 keer de vuur laten. Oké. Okay. Oeh, dat is echt lastig. Ja. Meneer, wilt u direct staan? Nee, dat ga ik niet doen. Echt niet. Ja, wacht. Oké. Derga. Oké, is goed. Moet doen. Op de knieën. Oké.
Meneer, blijf er staan. Nee, dat doe ik echt niet. Hey. Wat, moet ik dichtbij komen, of niet? Wat? Handen. Ja, wat? Handen, denk aan die halo. Handen, afstand, lichaam, omgeving. Leg hem weg. Op en neer. Zakken. Handen op je hoofd. Hey Femke, nu ga je zelf een casus draaien. Best heb je er zin cool. in? Ja. Vind je het spannend? Ja, ik vind het echt best wel spannend. Ja. Maar gelukkig zijn jullie erbij. Ik ga het even oefenen. Oké, daar is het belangrijk dat je inderdaad kijkt van wat is er hier de beurs gevonden. Kijk, wat zie ik, hè? En dat mag je ook hardop noemen. Ik zie dit, ik zie dat. Ik zie, want het is alleen maar mooi. Want als ik het niet zie, dan weet ik niet of dat het is. En dan gaan we kijken of we hem uit die woning kunnen krijgen. En anders gaan we in de woning aan. Oké. Meer politie! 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 Meer sta op! Wat dan? Luister, anders gaan wij geweld gebruiken. Wat vallen die kussens? Hoezo dan? Vallen laten die kussens of ga geweld gebruiken? Twee stappen naar voren. Twee stappen naar voren. Omdraaien. Je moet niet zo gaan zitten. Omdraaien of ga geweld gebruiken. Armen spreiden. Op je knieën. Maar ik ze het liefst allemaal op mijn knieën wil hebben. Wat heb ik gedaan? Dat ik dan hoger ben. Dus ik heb meer controle over iemand. U wordt verdacht van een mishandeling. Dan zorg je altijd dat er één van de twee op elkaar komt. Heeft mevrouw gebeld? Dat is op het moment dat ik zo'n arm heb, dan heb ik nog steeds geen controle. Want dan kan alles met elkaar. Dus nou, jij mag een boeien trouwens. Dus je hebt één arm vast. Ik kan met jou wel praten, of niet? Ja. En mevrouw, ik heb helemaal niks gedaan. Ik wil helemaal niet met jou praten. Deze dame is wel aardig. Ga jij nu schrijven? Nee, nee. Denk altijd om jezelf. Oh, boven iedereen ga jij eerst. Oké. Best spannend. Wat maakt het spannend? Ik hou van dat ik weet wat er gaat komen. Oké. Okay. En dat weet je. Controle. Ja. Heb je eerder dit gevoel gehad? Dit gevoel? Nou, vast wel eens, maar nu ben je heel bewust van. Je bent met heel veel dingen tegelijk bezig. Is het een vergelijkbaar gevoel als examen? Ja, want ook dan weet je niet wat je kan verwachten. Ja. Ja. Dus eigenlijk het onbekende, Dat was dan deel 1 van mijn politievlog. Volgende week komt deel 2. Dat wordt best wel spannend. Ik word namelijk opgesloten in een cel. Lopen. Kom op, opschieten. Lopen. En voor hoe lang? En we krijgen heel veel meldingen, dus het is zeker het kijken waard. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen als je deze video super leuk vond. Abonneer natuurlijk even op mijn kanaal. Mis niks. Dan zie ik jullie volgende week weer. Doei doei!